de 6e beurt. En toen zei hij, toen dacht hij 5 en 6 is 11, dus hij dacht ik kan 11 gezichten voordragen. Dat doen we dus niet. We gaan nog 1 keer luisteren naar Charlie viel voor je. Ja. Top, dankjewel. Het eerste gedicht heet Een kleine klaagzang. Ik staar het sluimerdonker in. Regendroesem spat op van het asfalt. Nu vult het sluimerdonker mijn hart. Ik zou het nooit mistroostig willen noemen. Ik loop alleen over 1000 straten zonder eenzaamheid te voelen. Dikke plakken elektrische mist vergezellen mij. Nee, stuwen mij zachtjes voort. Onder een termietenheuvel luister ik hoe de storm langzaam uitdooft, smoort. Het plaveisel schoon gewassen voor nog maar weer een tombola van mensenkinderen die stilletjes en ragfijn al maar dieper het moeras instappen. Het tweede gedicht heet Angst en extase. Ik haat de liefde die mij noopt tussen vrees en hoop. Tussen angst en extase. De tergende psychose en allesverzengende neurose. Waar is ze, nu ze niet bij mij is? Was dit appje wel oké? Of was het te opdringerig? Want ik moet veinzen dat ik een leven heb, buiten haar om. Ze zetten mijn wereld in brand, maar er is niets aan de hand. Dan maar de muur, optrekken. Het hart in de vriezer, een autodidactische EMDR. Therapie waarin ik me laaf. Aan de pregnante beelden die laten zien hoe ze geneukt wordt door een ander. Ik ben ervoor behandeld.